vrijheid, bevrijding. Quelqu'un peut dire amen. Kan iemand amen zeggen? Tu ne peux pas être triste. Je kan niet triest zijn. Tu dois être dans la joie. Je moet in blijdschap zijn. Puisque la victoire Want de overwinning nous a été déjà donnée is al ons gegeven. à la croix de Aan het Golgotha. kruis van Golgotha. Quel que soit ce que je peux voir, Ondanks wat ik zie, quel que soit ce que je peux vivre, ondanks wat ik mais meemaak. je sais que Maar ik weet il y dat a de cela hij is daar 2000 ans à la 2000 croix jaar de aan Golgotha. het kruis van La Golgotha. victoire De m'a overwinning été accordée. is mij gegeven. Jésus était sorti victorieux. Il a fait de moi Hij heeft un van mij plus gemaakt. vainqueur. Meer dan een overwinnaar. Meer dan een overwinnaar. Alléluia. Amen. Corinthiens chapitre 5 verset 7. 1 Korintiërs hoofdstuk 5 vers 7. La dernière partie de ce verset. Het laatste deel van deze vers. Si papa Abraham est là, peut lire. Als onze vader er is, die kan 1 ons Corinthiens lezen. chapitre 5 verset 7. 1 Korintiërs hoofdstuk 5 vers 7. Corinthiens, chapitre 5, verset 7. Je lis au nom de Jésus. Alléluia. Purifiez-vous donc du vieux levain, afin d'être une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain. En effet, Christ, notre agneau pascal, a été sacrifié pour nous. Amen. Ce qui nous intéresse beaucoup plus, Christ, notre agneau pascal, Wat ons interesseert is de Heer, a été ons lam sacrifié pour pascal, nous. wat geofferd is voor a ons. été immolé pour nous. Wat is geslagen Et c'est voor pourquoi ons. nous intitulons le En thème daarom, de notre wij geven de prédication de thema cet van onze après-midi. preek vanmiddag. Christ, notre Pâque. Christus, ons Pasen. Il est notre agneau Hij is pascal. onze offer. Agneau pascal. Hij is onze lam psalm. Bien-aimé, Geliefde, si les Juifs als de Joden ont fêté leur Pâque hun Pasen hadden gevierd avec l'agneau, met het lam, mais nous, maar de wij la nouvelle van alliance, het nieuwe verbond. c'est Christ Het lui-même is Christus zelf. qui est l'agneau Hij is het lam. pascal. Ons psalm. Est-ce qu'on peut dire Paaslam. amen? Kunnen wij amen zeggen? Alléluia. Amen. Bien-aimé, Geliefde, on ne peut pas parler wij kunnen niet de spreken la Pâque over Pasen sans pour autant zonder dat parler de la croix. spreken over het kruis. On ne peut pas parler Wij kunnen niet de spreken la Pâque over sans Pasen pour autant zonder parler spreken de la crucifixion over de het Christ. gekruisiging van On ne Jezus. peut pas Wij parler kunnen niet de spreken la croix, de la foi, de la Pâque plutôt, over het Pasen sans pour autant zonder parler spreken over, du tombeau vide. over de lege tombe. On ne peut pas Wij parler kunnen niet spreken de la Pâque over Pasen sans pour autant zonder parler spreken de la over de résurrection. opstanding. On ne peut pas Wij parler kunnen niet de spreken la Pâque over sans pour Pasen autant parler zonder spreken de la chair over het ou le lichaam. corps Over het lichaam de Jésus-Christ van Jezus qui a Christus. été flagellé Wat was à la geslagen, croix mishandeld aan pour het toi et kruis voor moi. jou en ik. On ne peut pas Wij kunnen parler niet spreken de la Pâque over sans Pasen pour autant zonder dat parler spreken de son sang over zijn qui a bloed. coulé Wat was à la gevloeid croix aan de het kruis Golgotha van pour toi Golgotha et voor moi. jou en ik. Alléluia. Christ, Christus, notre Pâque. hij is onze Pasen. Christ, Christus, c'est notre agneau dat is pascal. onze paaslam. Bien-aimé, Lieve, la croix, het kruis. l'auteur de la croix, De auteur van C'est de Jésus kruis Christ is de Jezus Christus Nazareth. van c'est Nazareth. pourquoi, En bien-aimé, daarom, geliefde, nous fêtons wij vieren la Pâque. Pasen. Nous célébrons Wij la vieren victoire, de overwinning. la victoire De overwinning de celui qui a van vaincu degene die heeft overwonnen. le monde, De wereld, le péché, de zondes, la maladie, de ziektes, les sorciers. de heksen. Et il nous a En hij donné heeft ons cette gegeven victoire-là. deze Et overwinning. la Bible En dit, de Bijbel nous sommes zegt, de plus que wij zijn vainqueurs. meer dan overwinnaars. Bien-aimé, Geliefde, Christ à la croix. Christus aan het kruis. Je parle de la croix. Ik spreek over het kruis. Pourquoi la croix? Waarom het kruis?
La croix, Het kruis, c'est l'escalier het is een trap. qui nous fait quitter de la terre Dat ons de aarde heeft verlaten pour atteindre les cieux. om in de hemel te komen. La croix De kruis, est verticale et het is horizontale. verticaal en horizontaal. Il a fallu qu'une personne Er moest één persoon, puisse aller die moest daar à gaan, la croix aan het kruis, pour rassembler, om te pour omhelzen, réconcilier om te herenigen le monde de wereld avec met, son créateur. zijn schepper. La Bible dit De ceci. Bijbel zegt dit tot On ons. peut lire dans We Genèse, kunnen lezen in Genesis, chapitre hoofdstuk 1, 1 verset 26. tot vers 26. On lit d'abord Genèse 1, Genèse chapitre 1, verset 26. Genesis 1, vers 26. Je lis au nom de Jésus. Amen. Puis Dieu dit, Puis Dieu dit, God zei, faisons l'homme à notre image, faisons l'homme à notre à image, notre ressemblance, à notre qu'il ressemblance, domine sur la poisson qu'il domine sur les poissons sur le poisson, de la mer, de la mer, sur les oiseaux du sur ciel, les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur les bétails, sur toute la terre sur toute la et terre. sur tous les reptiles Et sur tous les reptiles. qui répandent sur la terre. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qu'il a dit? Wat zei die? Qui a dit? Wie zei, Faisons l'homme. laten we Aan mens notre maken image. in ons eigen evenbeeld. C'est qui? Wie was dat? C'est Dieu Dat is créateur. God de schepper. Il dit faisons Hij zei, l'homme. laten wij mens Aan maken notre image. in ons evenbeeld. Faisons l'homme. Laten wij een mens Qu'il puisse maken avoir notre dat hij onze nature. natuur zal hebben. Et c'est pourquoi dans Psaume En dat 82, in Psalm la Bible 82, dit ceci. de Bijbel zegt tot Que ons, vous êtes des dieux, jullie zijn goden, mais vous mourrez comme maar des jullie sterven hommes. als mensen. Auparavant, Maar van à la tevoren, création, met de schepper, Dieu de Heer, nous a die créés had ons à gemaakt son in image. zijn eigen evenbeeld. Dieu De Heer, nous a créés Die had ons pour que gemaakt nous puissions avoir sa zodat wij nature. zijn natuur konden C'était hebben. comme ça. Dat was op die manier. Mais le diable, Maar de duivel, le diable, quand il s'est révolté wanneer hij in revolutie kwam contre le Dieu tegen de créateur, God de schepper et Dieu en de Heer, l'a précipité ici sur la die terre, had hem gegooid hier naar il beneden. a En commencé hij begon à poursuivre om te achtervolgen la créature de schepperszoon de Dieu van de Heer. pour que Zodat il puisse le dat mettre hun en désaccord, in wanorde zal brengen. encabolaillé Dat u zal delen, zal scheiden avec Dieu. met de Heer. Pour que l'homme Zodat de mens ne puisse plus avoir la nature de niet meer Dieu. de nature van de Heer Pour zal que hebben. l'homme Zodat de ne mens puisse pas dominer. niet meer zal Pour que domineren. l'homme Zodat de ne mens puisse pas avoir le dessus sur toute créature. alle heerschappij Le diable était De jaloux. duivel die was jaloers. Il a commencé Die begon à pourchasser l'homme. om de mens te Et nous achtervolgen. connaissons En wij kennen qu'il a eu dat er was, à séduire hij kwam verleiden et Eva son mari. en zijn man. Adam. La Bible De Bijbel déclare, verklaart. la Bible De Bijbel déclare verklaart que dat à partir de ce moment-là, vanaf dat moment il y a eu was er séparation een scheiding entre l'homme tussen de mens et Dieu. en God. Il y a eu Er was séparation. een scheiding. Le diable De duivel avait vaincu, die had overwonnen. puisque Want il a eu er à was séparer een l'homme scheiding tussen avec son mens créateur. met zijn schepper. Mais le Dieu que Maar nous de Heer die wij prions, bidden, notre Dieu, onze Heer, un Dieu plein een d'amour, God die vol liefde un is, Dieu plein een Heer die d'amour, vol liefde a dit à ton is. voisin, Zeg tegen jouw le naaste, Dieu que nous en de Heer prions, die wij il bidden, est un Dieu hij plein is d'amour, vol liefde. il a toujours été à Hij la is recherche, altijd in de il onderzoek. recherche Hij zoekt toujours altijd ceux qui sont perdus, degenen die verloren il va zijn. Hij toujours, zoekt bah, altijd va vous degenen miser die là. verloren zijn. Et die c'est kwijt pourquoi, zijn. En c'est pourquoi daarom, il fallait qu'il puisse sauver hij moest redden. l'humanité. De mens moest Qui pouvait redden. sauver Wie kon l'humanité? de mens redden? Ce n'était pas un Het homme. was niet een mens Un zelf. homme ne pouvait Een pas mens sauver kon l'humanité. niet de mensheid Il fallait, redden. Er moest il fallait que lui-même dat hij puisse zelf venir zou komen sauver om te redden de l'humanité. mensheid. C'est pourquoi En daarom, il est descendu. hij is naar Il beneden est gekomen. entré Hij is dans le binnengekomen ventre in de d'une certaine Marie lichaam van de Maria, van de pour mens, sauver le om de monde. wereld te Il a pris redden. la Hij forme nam de de vorm van l'homme
den mens. Pour venir Om te komen. sauver le Om monde. de mensheid te redden. Ah, de wereld te pour sauver redden. le monde. Om de wereld te redden. Il a fallu Moest gebeuren. que le sang, Dat het bloed. il a fallu un prix à payer. Er moest een prijs worden betaald. Il a fallu un prix à Er payer. moest een prijs worden Et betaald. ce prix-là, En deze prijs. on ne peut pas le Dat kunnen wij comparer niet aux objets vergelijken met matériels. materialistische Il a fallu objecten. Er moest le sang, het bloed. pas d'un homme, Niet het bloed mais van le een mens, sang maar het bloed d'un Dieu. van een Heer. D'un Dieu. Van een God. D'un Dieu. Van een God. C'est pourquoi En daarom, Jésus est venu sur Jezus cette die kwam op terre. deze Pour aarde sauver. om te redden, Pour te sauver om jou te et redden, pour me en om sauver. mij te redden. Alléluia. Alléluia. La Pâque. De Pasen. Nous célébrons Wij vieren un homme een mens qui n'est pas comme tous die les niet hommes. zoals andere mensen Il is. n'est pas venu. Hij is niet Il n'est gekomen. pas Hij venu is niet par gekomen l'union door entre een l'homme eenheid tussen et la mens en femme. de vrouw. Mais il est Maar hij venu. is gekomen. Il est Hij venu is gekomen du ciel. van de Il hemel. est venu Hij is du gekomen ciel. Il est descendu pour venir om te komen om sauver. jou te Est-ce que nous pouvons lui redden. donner Kunnen une wij een klap voor acclamation? hem? Un Dieu Een puissant. krachtige God. Il est Hij descendu. is naar beneden Ah, gekomen. bien-aimé, O la geliefde. Pâque, ce Pasen. n'est pas Pasen la is fête niet d'un bishop. en de feest van La een Pâque, bisschop. ce n'est Pasen pas is la niet fête d'un een feest archibishop. van een archbishop. La Pâque, Pasen ce n'est pas la is geen fête feest oh, d'un grand van een pasteur. grote pastoor. Bien-aimé, Geliefde. bien-aimé, qui Geliefde. peut se frapper à la Wie poitrine kan op de Pour borst dire slaan om te zeggen qu'il t'a dat sauvé, hij jou heeft gered? qu'il nous a Dat sauvé. hij ons heeft gered. Personne, Geen enkele persoon kan dat zeggen. Geen Il enkele a persoon. fallu Er moest que gebeuren Jésus-Christ dat Jezus aille à la naar het croix, kruis monte à la ging. Op het croix. kruis Personne ging. Geen ne peut persoon monter kan à naar la de hoogte croix. komen aan het Pour kruis. toi. Voor jou. Amen, amen. Amen. Combien de fois beaucoup de gens Hoeveel malen blasphèment même devant le Seigneur ben je aan het schelden? au lieu de prêcher In l'évangile de de la plaats croix, van de evangelie au van lieu de de kruis prêcher l'évangile de in plaats Jésus, van de au lieu evangelie de van lever Jezus, in plaats van Jésus-Christ, Jezus op te heffen. il te prêche les brengt habits qu'il jou a portés, de kleding il wat te je prêche draagt. Diegene ce qu'il a brengt jou porté, wat il je te draagt. prêche Hij brengt son jou nom. zijn eigen naam. Bien-aimé, Geliefde, dis-moi ton nom. zeg maar jouw Je te naam. dirai, En ik zeg est-ce que ton nom, jou, is jouw naam? tu es monté à la Ben je aan het croix kruis pour me gegaan om sauver? mij te redden? Montre-moi ta Laat croix. mij zien jouw kruis. Mais Maar Jésus que nous de te Jezus prêchons, die wij il est prediken, monté die à la is aan het croix. kruis Il est gegaan. monté à la croix. Il est monté à la croix. Personne d'autre ne pouvait aller là où il était. Waar hij was. Ton nom, Jouw naam. je te dirai Ik zal jou zeggen. le nom De naam de celui qui est mort. van degene die is gestorven voor mij. Beaucoup de chrétiens aujourd'hui, Vele mensen ils vandaag valorisent die geven waarde leur pasteur aan een pastoor plus que Jésus. dan Jezus. Vous savez comment? Weet je Il hoe? entre dans une église. Je komt in een kerk. Papa lobby. Oh, vader heeft gezegd. Vader heeft gezegd. Papa lobby. Vader heeft gezegd. Maman. Mama. lobby. Mama heeft gezegd. Mais tu me dis maman lobby. Maar jij zegt moeder Papa zegt. lobby. Vader Mais zegt. Jésus a Maar dit quoi? Jezus, wat heeft hij gezegd? Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie mij? Naboya nanga nyoso. Oh, ik weiger Nee, alles. mama Maar wat lobby. moeder zegt, weiger ik niet. Est-ce que c'est cette Is maman-là? het die moeder? C'est elle qui t'a Is het die sauvé. jou heeft gered? Montre-moi la croix Laat de mij cette zien het maman. kruis van die moeder. Montre-moi la Laat croix mij de zien ce het kruis papa. van die vader. La fête de Pâques. De paas C'est la fête de is Jésus de, Christ. is de C'est feest la van victoire de Jezus. Het Jésus is de Christ. overwinning van Jezus. Maman na yo. Jouw moeder, Papa na yo. jouw vader, Ton pasteur. jouw pastoor. Tel que je suis là. Zoals ik hier sta. J'ai la parole. Ik heb het woord. Mais je te donne pas la vie. Maar ik geef jou niet het leven. Est-ce que quelqu'un comprend? Begrijpt iemand mij? Jésus Jezus, a envoyé beaucoup de die had serviteurs. vele dienaars gestuurd op A aarde. envoyé beaucoup de Hij had vele serviteurs. dienaars gestuurd op aarde. Ils avaient la Hun parole. hadden het woord. Jean-Baptiste Johannes de Doper avait la parole. had het woord. Paul Paulus avait la had het parole. woord. Pierre Petrus avait la had parole. het woord. Mais personne Maar geen enkele ne montait à la persoon croix. die is aan het kruis gegaan. Personne Geen ne enkele montait à la persoon croix die is aan het kruis pour gegaan déclarer om te que verklaren tout est dat accompli. alles is Tout volbracht. est accompli. Dat alles is volbracht. C'est Alleen Jésus de Nazareth. C'est Alleen Jésus de Nazareth. Il avait la parole. Il est monté à la Alléluia, Jésus. Est-ce que vous avez compris? wat ik zeg. C'est le temps d'élever Het is de Jésus. tijd om Jezus op Ce te n'est hebben. pas le Het temps is niet de tijd d'élever. om op te Oh, hebben. archibishop Oh, de de archibishop Oh, niet. oui. Oh ja, Respectez-le. ja, respecteer Donnez hem. l'honneur. Geef hem de Mais
ne les adorez pas. Ne nous adorez pas. Puisque nous ne sommes que des hommes. On a la parole. Les personnes d'entre nous se disent tout est accompli. Seul Alleen maar Jezus Jezus Christus van Nazareth kan dat zeggen. Alles is volbracht. Si je prie pour toi, Als ik bid voor et que tu jou es délivré, en jij bent ce n'est bevrijd, pas moi, het is mais niet c'est lui qui est à moi. C'est lui qui est à moi. Il s'appelle Jésus-Christ. Il s'appelle Jésus-Christ. Qui t'a guéri? die jij Donne genezen. la gloire. Geef hem de glorie Jésus-Christ. aan Jezus Christus alleen. C'est pourquoi aujourd'hui nous avons des pasteurs bourreaux. En daarom wij hebben pastors die zichzelf opheffen. Ata Salima Bebolo. Ook al heeft hij iets slechts gedaan, corrigeer hem niet. Ik was in die kerk. Hedendaags. Alléluia. C'est Jésus Het is Jezus qui donne la victoire. die geeft de overwinning. C'est Jésus. Het is Jezus. L'homme Een mens peut se tromper. kan in de maling worden Jezus. genomen. Maar Jezus, Ne se trompe. die kan nooit in de maling se worden trompe pas. genomen. Die kan Il nooit est allé in de à la maling. croix. Hij ging aan het Il a kruis. dit, Papa Hij Abraham, zei, tout est Vader, accompli. alles is volbracht. Pourquoi il a dit? Waarom heeft hij dat Puisqu'il a gezegd? vu Want hij la had maladie te gezien, de déranger. ziekte dat Il het est jou monté à la lastig croix valt. pour Hij is aan het dire, kruis voor c'est jou. fini Hij zei, het is avec la klaar maladie. met de Entre ziekte. seulement dans Ga la alleen foi, maar in het dans la geloven. foi In het en geloven. Jésus-Christ. In Jezus Tu vas Christus. En dan zal je tirer ces trekken bénéfices deze de la guérison. van de genezing. Tout est accompli. Alles is volbracht, zei de Il n'y a que Heer. lui qui a Alleen hij kon dat zeggen. aucun pasteur Geen n'a dit, enkele pastor kon zeggen. aucun Geen prophète n'a enkele dit, profeet kan zeggen. même le prophète Zelfs de Élie. profeet Elia. Alléluia. Il a fait descendre le Hij kwam feu. naar beneden met Mais il n'a het vuur. jamais dit, Maar hij heeft nooit gezegd. tout est accompli. Alles is volbracht. Seul, Alleen maar. seul, Alleen Yaya, maar. seul, Dus alleen Jezus, Jezus die a dit, die had gezegd. is accompli. Alles is volbracht. tout est accompli. Alles is volbracht. La maladie De ziekte. doit laisser la place à la Jij bonne laat santé, de puisque plek. tout est Want accompli. alles is volbracht. La sorcellerie Hekserij. doit fléchir gaat knielen. devant Jésus-Christ Jezus Christus. dans ta vie, In jouw puisque leven. tout est Want alles was accompli. volbracht. Qui a dit ça? Wie had dat gezegd? C'est Jésus. Dat was Jezus. Ce n'est pas une autre. Het was geen enkele andere persoon. Jezus Het was Christus. Jezus van Nazareth die dat had gezegd. La croix, Het kruis, c'est l'escalier. dat is een strap. Quand tu donnes ta vie à Wanneer je het Jésus, leven geeft aan Jezus, Jésus te Jezus die herenigt jou, omhelst jou. pour te faire monter Om jou te laten omhoog te gaan au ciel, naar de hemel. là où est ton créateur. Waar jouw schepper is. Waar die op jou La wacht. croix Het kruis, te fait retrouver die laat jou bevinden, ton Père. jouw vader. La foi, Het la geloof, croix, het te kruis, fait het retrouver laat jou bevinden les bénéfices que tu avais de perdus, benefit wat jij had verloren. l'autorité que tu De avais autoriteit perdue. wat jij had C'est verloren. par la croix. Dat is door het kruis. C'est pourquoi. En daarom. C'est pourquoi. En daarom. Nous prêchons Wij preken l'évangile de la de croix. evangelie van C'est het une kruis. folie pour les Het is een païens. Mais gekheid c'est voor la de victoire ongelovigen. pour Maar nous het les is chrétiens. overwinning voor ons C'est la christenen. victoire Het is pour nous les overwinning voor ons chrétiens. C'est la victoire Het is pour nous les overwinning voor ons chrétiens. christenen. À la croix, Aan het kruis il y a eu des choses qui se sont passées waren er dingen wat voorbij was pour gegaan. monter la Om te différence. laten zien het Papa verschil. Isé, Onze ces vader. jours-là, Die dag. ils étaient au nombre de Zij trois. waren 3 Je ne personen. parle pas de celui qui est à niet over à degene die aan de kant droite, was. de celui qui était Of degene die aan de à linkerkant gauche, was. mais je parle Ik spreek de over celui degene qui die in était au het midden milieu, stond. l'homme du milieu, En mensen in het l'homme midden. du milieu, l'homme du milieu. Alléluia. Jésus-Christ de Jezus Nazareth. Christus van La Nazareth. Bible dit, De Bijbel zegt op pendant ons, que l'autre gedurende dat de malfaitait, andere, pendant que l'autre malfaitait, dat de andere aan het praten parlait was, mal die sprak contre slecht Jésus. tegen Et Jezus. l'autre En de a ander, reconnu la die sérénité de Jésus. herinnerde Oh, Jezus, directement, die zei il est gelijk, tenté die ging gelijk dans l'alliance naar de verbond avec Dieu. met de Et Heer. la Bible En dit, de Bijbel il était zegt, hij flagellé. was Son geslagen. corps était Zijn lichaam was flagellé. mishandeld. Et encore était En nog was flagellé. mishandeld. Et dans son corps En in zijn lichaam, coulait le sang. de bloed vloeide naar beneden. toi. Voor jou Et moi. en mij. Pour toi Voor jou et en moi. voor mij. Personne Geen d'autre enkele ne persoon peut l'accepter. kon dat doen, kon dat Que ce soit accepteren. même tes Dat het propres zelfs jouw parents. eigen ouders Personne ne zijn. pouvait Geen enkele mourir persoon kon pour sterven toi om jou et te moi. redden. Voor jou en Bien-aimé, ik. Geliefde, combien de fois hoe on vaak s'est dit, zeggen je wij, t'aime, ik hou je van jou, t'aimerai toujours. ik zal altijd van Mais jou le houden. jour Maar de de la dag mort, van de dood, pendant l'enterrement, wanneer diegene wordt die begraven, familie, je zou zeggen, Livingstone, het is klaar. Fidèle. Dat
is de trouwens. Jésus Christ de Jezus Nazareth. Christus van Et il te Nazareth. donne En dan zal je la ook geven promesse de belofte. que au son de la Dat trompette, wanneer de tu trompet ressusciteras zou geluiden, dan zal jij opgestaan Il est worden le met hem. seul. Hij is de enige die dat kan à zeggen. être adoré. Om te aanbidden. Hij is de enige. Alléluia. À la croix. Aan het kruis. À la croix. Aan het Il a kruis. été flagellé. Hij was Pour mishandeld. que toi, Zodat jij, tu ne puisses pas souffrir. dat jij niet meer pijn zal lijden. Tu comprends? Begrijp jij dat? Il a été flagellé Hij was gespijkerd, geliefde. pour que toi, Zodat jij, physiquement, dat jij fysiek, tu ne puisses pas dat jij nooit meer souffrir. kan pijn lijden. Le dimanche passé, Vorige week il zondag, y a eu un message. er was een boodschap Oh, l'esprit de paralysie. over de geest van verlamming. Mais c'est lui Maar degene qui est averti par la parole. die is, Oh, yo, ayebi liloba. die het woord kent, Il rentre à la croix. die komt naar het kruis Il toe. dit la paralysie. Zegt de verlamming. Tu n'as pas de Jij place. hebt geen enkele La plek in paralysie. deze lichaam. Verlamming. Tu n'as pas de Jij hebt place. geen enkele plek. Montre-moi. Laat Là où zien Jésus waar Jezus était paralysé. was verlamd. Laat mij dat zien. Est-ce que quelqu'un comprend? Begrijpt iemand À mij? la croix, Aan het kruis. il a porté Hij had alles gedragen. toutes les maladies. Alle ziektes had hij aan het kruis op zich gedragen. Beaucoup de gens, Vele des mensen, chrétiens, vele attrapent christenen, d'autres maladies die hebben bepaalde ziektes qu'ils ne pouvaient pas die attraper ze niet konden par hebben manque door mankementen Ignorance. van De la connaissance onwetendheid. plutôt. Dat ze geen kennis Par hebben. manque Door de la mankementen connaissance. van de kennisheid, Mais aussi les onwetendheid. chrétiens Zo, en vele ne connaissent pas la christenen, parole de zij Dieu. kennen het woord van de Heer niet. Quand tu connais la parole de Dieu, Wanneer jij het woord van de Heer Même les kent, messages sont zelfs de comme ça. boodschap komt op deze manier. Hey! Jij zegt, hey, et Bossani adresse. Bossani adresse. je vergeet het adres. oublié l'adres. Jij hebt het adres Tu as vergeten. oublié l'adres. Jij hebt het adres Tu as vergeten. oublié Jij l'adres. hebt het Jésus adres Christ à la vergeten. croix. Jezus Christus aan Il de a kruis. souffert Die heeft dans son pijn corps geleden in pour zijn que moi, lichaam. Zodat je ne jij, puisse pas souffrir. zodat jij niet pijn zal lijden. Beaucoup de chrétiens, Vele et christenen beaucoup de gens, en vele mensen die sterven avant le temps, voortijdig, vroegtijdig, maar zij kennen niet de kennis, het woord van de Heer. Ze sterven vroegtijdig. De Heer kan het niet toelaten, zulke dingen. la fleur d'âge, Op een vroegtijdige leeftijd. partir gratuitement comme Dat je ça. gratis zo sterft. De Heer kan dat nooit toelaten. En daarom zeggen wij tot jullie, Vous disons, wij zeggen tot jullie, de Heer heeft jou geschapen, zodat jij bent, zodat je zal zijn, een onmogelijke situatie voor de krachten van de duivel. c'est notre message. En dat is onze boodschap. Amen. Tu es un cas impossible. Jij bent een onmogelijke situatie voor de duivel, geliefde. Hè? Les sorciers De heksen, peuvent damer tout le monde. die kunnen iedereen opeten, iedereen wat aandoen. Maar uw Toi, vader, tu es mangeable. u bent niet te eten. Want u bent een onmogelijke situatie voor de duivel. Voor de krachten van de duivel. Qui a fait ça? Wie heeft dat gedaan? Dat is Jezus Christus. Aan het kruis. Aan het kruis. Aan het kruis. Alléluia! Amen. À la croix! Aan het kruis. Christ a fait quoi? Christus heeft wat gedaan? Il a fait couler Hij son heeft sang. zijn bloed laten vloeien. Oh, le Oh. mystère du sang. Het bloed. Aïe, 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 aïe. Oh. Le mystère du Het sang. mysterie van het bloed. Le mystère Het du mysterie sang. van het bloed. En In Israël. Israël. Pour Voor que Pharaon dat de farao puisse libérer het volk van Israël l'Égypte. los kon laten uit Pharaon Egypte. libérait Israël. Om Israël los te bevrijden. Il a bloqué Hij had geblokkeerd Israël pour les libérer. voor te bevrijden. Dans Exode chapitre In 12, Exodus hoofdstuk La 12. Bible dit De ceci. Bijbel zegt tot ons. dernière cartouche de Dieu, cartouche en Zambé. De aanraking van de Heer. Arme en Zambé. De lichaam L'arme van de de Heer. Het Dieu. lichaam van de Heer. Dieu a dit, De Heer zei. Pharaon verra. Farao zal zien. Pharaon Farao verra. zal zien. Le sang Het bloed de l'agneau van het lam. appliqué. Dat je dat moet Sur les verven lintons. op de latten van Je de passerai deur. la nuit. Ik zal langs gaan. J'enverrai Ik zal zien. l'ange de la mort. De engel van de dood. Passera Die la zal nuit. langs gaan. Passera la nuit. Hij zal gedurende de Passera nacht la gaan. nuit. Gedurende de nacht. Et quand l'ange En wanneer de engel trouve le sang, het bloed zal zien op de deur, passera. hij zal voorbij gaan. Hij zal niet binnendringen, omdat hij là où le sang ne se maar waar trouvera het pas, bloed die zich
niet bevindt, Il a- zal de engel binnengaan om te doden. Les Égyptiens De Egyptenaren, n'avaient pas cette die connaissance. hadden niet deze kennis. Mais les Maar de Israélites, les Israëlieten, peuples de Dieu, die avaient la die connaissance. hadden die kennis. Ils connaissaient En hun konden la puissance de kracht du sang de van het bloed l'agneau. van de Heer Ils ont Jezus. appliqué. En hij hadden gedaan. Et cette nuit-là, En die nacht, cette nuit-là, en dat nacht, la mort a de visité. dood had bezocht. Devant le premier ministre, Voor de eerste minister. devant le premier Voor ministre de eerste minister de l'Égypte. van Egypte. La De mort dood was binnengegaan. Regarde, il n'y a pas le sang. Er was geen bloed. Prends le premier né. Neem de eerste geborene van de eerste minister. Directement. Gelijk. Pharaon De écoute. farao C'est le luisterde. premier ministre. Voor de eerste minister. Hey! Hey! À Saddam Sandwich. Hey! À Saddam Sandwich. De dood C'est le premier was bij ministre. de eerste minister Puisqu'il y avait pas gekomen. de sang. Want er was geen bloed Puisqu'il op y avait pas de de deur. sang. Er was geen bloed op de deur. Ah! Jee. La mort dit De ceci. dood zei. Pharaon, Farao. toi tu crois que ton Jij argent, denkt dat jouw geld, tes armes, dat jouw peuvent te wapens défendre. jou kunnen Quand moi je me verdedigen. lève Maar wanneer contre ik toi, opsta tegen jou, hey, chante aussi. ik zal ook binnengaan. Entrez dans la maison En de dan ging in het Pharaon. huis van de farao. Les premiers nés. De eerste geborene van de farao. Le Pharaon dit, En de farao zei, hey, oh ça devient. oh, dit begint echt erg Même serieus te Yalla. worden. Zelfs Même mijn eigen mon fils. zoon, zelfs Même mijn mon eigen fils. zoon, zei de Oh, farao. bien-aimé. Oh, geliefde. C'est pourquoi je vous En dis, daarom ik zeg tegen craignons jou, l'Éternel. laten we ontzag hebben voor de Heer. L'Éternel De ne peut pas Heer, je craindre. kan Il n'a niet. pas peur Hij is de niet ta bang beauté. voor jouw Il n'a pas schoonheid. peur Hij is niet de bang ton argent. voor jouw Il geld. n'a pas Hij is niet peur bang de ce que tu voor wat jij as. hebt. Craignons l'Éternel. Laten we vrezen voor Craignons de Heer. l'Éternel. Laten we Ton houden van de argent Heer. Jouw ne geld peut pas te kan jou défendre. niet verdedigen. L'argent de Jouw Pharaon geld, ne pouvait de pas geld le van de Farao kunnen défendre. niet verdedigen. Les armes de De Pharaon wapens ne van de pouvaient farao pas konden le niet défendre. verdedigen. Nous avons un Dieu terrible. Wij hebben een Quand il se Heer. décide, Wanneer hij quand een il besluit se maakt, décide, wanneer hij besluit oh maakt, bien-aimé, oh geliefde, de combattre om te pour son strijden peuple, voor zijn volk. le diable ne De pourra rien. duivel zal niks kunnen doen wanneer de Heer opstaat om Il zijn ne volk pourra te rien. verdedigen. Hij kan niks. Il ne pourra Hij rien. kan niks. Alléluia. Cette nuit-là, Die nacht, les sorciers croient que de heksen die dachten ils sont les seuls dat hun de enige à waren opérer la nuit. om gedurende de nacht te Ils sont les werken. seuls Hun dachten à opérer la dat nuit. hun de enige Mais waren. ils oublient aussi Maar hun waren que vergeten notre Dieu dat de Heer sort aussi la ook nuit. in de nacht Il opstaat. intervient aussi Dat hij la ook nuit. in de nacht Ils werkt. oublient Dat hij que vergeet les dat anges de de engelen l'éternel, van de Heer, ils interviennent aussi dat ze ook la werken nuit gedurende de nacht pour sauver om te son redden peuple. het volk. Bien-aimé, Geliefde, si un sorcier te dit als een heks tegen jou zegt que tu verras dat jij zal zien la nuit, de nacht, tu verras jij zal zien la nuit. de nacht. Si tu es sûr de ton Als Dieu, jij zeker bent van jouw Heer, zeg tegen hem, we dis-lui zullen aussi, zien. Zeg ook tu tegen hem, verras, je zal zien. viens la nuit. Kom dit Toi, tu met sors. jou. Jij komt Moi eruit, aussi. maar ik ook. Il y a des gens Er is qui mensen, sortent er zijn mensen die ook pour uit me de dood défendre. gaan om mij te verdedigen. Mais malheur en est qu'aujourd'hui, Maar Si het een is sorcier triest. dit, c'est Wanneer daar een in heks de zegt Dieu. van, Je je viens zal la nuit. zien, ik kom de nacht. Dan gelijk, hé, geliefde, si un sorcier als een heks tegen jou zegt, il vient la hij nuit, komt in de nacht, dis-lui, zeg die tegen Rendez-vous. diegene, afspraak, La nuit. kom maar in de nacht, Tu vas voir. je zal zien. Amen. tu comprends? Jij snapt Celui qui mij. est sûr avec son Degene die Dieu, zeker is met zijn Heer, celui qui connaît degene die kent la puissance de kracht qui est dans les sangs. wat in de bloed is. Ah, bien-aimé, Hé, geliefde, nous avons un Dieu wij puissant. hebben een krachtige, machtige Heer. La Bible dit De ceci, Bijbel zegt tegen ons, à la croix, aan het kruis, les sangs a coulé. het bloed was gevloeid. Quand les sangs a Wanneer het coulé, bloed was gevloeid, quand les sangs a wanneer coulé, het bloed was Jésus gevloeid, a rendu là. Jezus, Il y a eu des événements. er waren evenementen, J'ai gebeurtenissen. prêché cela la semaine, dans la semaine. Ik had het gepreekt gedurende de week. Il y a eu des événements. Er waren gebeurtenissen. Il y avait la lumière Er was licht et la en lumière het licht a laissé la place die liet de plek aux ténèbres. aan de duisternis. Premier événement. Dat is de eerste gebeurtenis. Il y a d'autres personnes. Er zijn bepaalde mensen, Ceux qui doutaient de Jésus. degenen die twijfelden in Les Jezus, officiers même romains de priesters, de Romeinse officiers, ont dit ceci. die zeiden Réellement, werkelijk, cet homme, deze man c'est un is, juste. is een rechtvaardige. zeiden Alléluia. ze. Je t'annonce une bonne nouvelle. Ik verkondig Il y a jou goed quelque nieuws. chose que Dieu va faire. Er is iets wat de Heer zal doen in jouw leven. Surprendre tes ennemis. Wat jouw vijanden zal verrassen. En jouw vijanden zullen zeggen, werkelijk, deze moeder heeft een werkelijke Heer. Quelqu'un peut dire Kan iemand amen zeggen? Quelqu'un peut dire Kan iemand amen zeggen?
Jésus mort Jezus stierf à la croix. aan het Le kruis. sang a Het coulé. bloed was gevloeid. Écoutez, Luister, quand le sang a coulé, wanneer het bloed was aïe, aïe, gevloeid, aïe, Hein. aïe, aïe, aïe. Quand le sang a Wanneer het coulé, bloed was gevloeid. quand tu lis dans les évangiles dans Jean, Wanneer je leest in tu lis dans Johannes, Luc, je leest in Lucas, quand tu lis dans Matthieu je leest in Matthäus 28, 28, dans Luc, in Lucas 24. 24. on est en train de relater ces choses. Zij relateren zulke À dingen. partir du chapitre 23 plus tôt, Vanaf vers on est en train de relater ces 24. Ze choses. relateren zulke Le dingen. sang Het bloed touche la terre. raakte de aarde. Qu'est-ce que la terre a fait? Wat heeft de aarde gedaan? Il y a eu Er tremblement. was trillingen. Amen. Aïe, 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 aïe. La Bible dit De Bijbel ceci. zegt dit. La terre De aarde a tremblé. Amen. Et quand il y a eu tremblement de Wanneer terre, de aardbeving ontstond, la Bible dit de ceci. Bijbel zegt tot ons, Ces jours-là, die dag il y avait des morts waren de doden qui étaient restés. die waren opgestaan. Amen. Zeg niet alleen met je hoofd, zeg dan amen. Ah, geliefde. Le sang Het bloed de notre Seigneur van onze Heer a touché Jezus seulement la had de terre. aarde geraakt. La De terre aarde s'est begon ouverte. te Il y a eu openen. des morts Er waren qui sont doden die ressuscités. waren opgestaan. Muluma wa Makanda. Onze grote Heer. Oyoki. L'homme fort, Sterke Heer. même dans sa mort, Zelfs in zijn dood. les éléments de la De nature elementen van de nature ont obéi. die gehoorzaam La hebben. terre De aarde a dit, die had gezegd, non, nee, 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 non, nee, non, nee, je ne peux ik pas kan niet avaler stil le blijven sang de staan. cet homme. Het bloed kan ik Quand niet je doorstaan. parle ça, Wanneer ik het tremblement open, de terre. het tril, de aarde, aardbeving. Bien-aimé, bien-aimé, Geliefde, ces jours-là, die dag, les tombeaux de tombe se sont ouverts ging open à cause door des noms. de naam. Aïe, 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 aïe. Il y a la puissance dans Er les was sangs. de kracht Il y a in la de puissance dans les Er is sangs. kracht. Il y a ton voisin. Il y a la puissance dans les sangs. Il y a la puissance dans les sangs. Il y a la puissance dans les sangs. Ik verklaar en ik profeteer in jouw leven. Halleluja. Le monde du De diable darkness, subira duisternis, un zal tremblement. een trillement Un zijn. tremblement. Een Un trillement. tremblement de terre. À Aardbeving cause du sang maken de door het Jésus. bloed van de Heer Qui Jezus. se trouve dans ta Wat maison. zich bevindt in jouw huis. C'est pourquoi Amen. quand tu En marches, daarom wanneer je wandelt, plonge dans les sangs. zwem in het bloed. Avale les sangs. Zwem in het bloed. Couvre-toi du sang. Bedek je in het Ah, bloed. bien-aimé. Hey, geliefde. Quand les flèches d'enflammé viennent, Wanneer er een pijl komt, la Bible de dit, Bijbel zegt, ça passera où? dat zal voorbij jou gaan. Pourquoi? En daarom, Ne crois jamais denk que nooit tu vas mourir dat jij zal sterven dans un accident. in een accident. Dat ze jou de been uit moeten. Doe ze benen uit. Nee, nee, nee. Où est parti la Waar couverture du is sang? de bedekking van het bloed van de Heer dan? Si je meurs, Als ik je sterf, vais mourir. dan zal ik sterven Dignité. in heiligheid. Ma De figure. mensen zien mijn figuur. Amen. Zij zullen zeggen dat ze mij willen onthelzen wanneer ik sterf. Maar er zijn ongelovigen die kennen niet de kracht van het bloed. Okufanaye. En je zal sterven, diegene zal sterven. Kobangisa. Dat zal je bang maken. Bien-aimé, Geliefde, reconnais la puissance. herken de Qui est dans le kracht wat in het bloed is. Le sang de Het Jésus. bloed van de Heer Jezus. Avant que tes enfants partent, à Voordat l'école, jouw kinderen naar school couvre gaan, tes enfants. bedek ze met het bloed van de Heer Jezus. Ne laissez pas tes enfants Laat jouw partir comme kinderen niet ça. zomaar naar school gaan. Il y a la puissance. Zeg tegen het de kracht in het bloed. Daar is de kracht. Bedek ze met het bloed, jouw kinderen, voordat ze naar school gaan. Tu leur appliques les laits de beauté. Ja, je laat ze make-up opdoen. Make-up, c'est les laits de beauté. Je laat hun body lotion opdoen. Mais après les body lotion, Maar na de body lotion dan, body le sang de Jésus. de body van de Heer Jezus. Alléluia. Amen. Vous m'écoutez. Jullie luisteren Ne naar mij. négligez pas. Wees niet onwetend. Le sang de Het Jésus. bloed van de Heer Jezus. Il y a la puissance Er is kracht dans le sang. in het bloed van de Heer Jezus. Un sang Het bloed qui fait trembler la terre. wat de aarde laat Même les trillen. morts Zelfs de doden, ressuscitent. die gingen opstaan uit de dood. C'est le sang
Het is het bloed de l'alliance. van het verbond. C'est le sang Het is het bloed de l'alliance. van het verbond. Quand le sang a coulé, Wanneer het bloed was gevloeid, Jésus a réconcilié. Jezus die herenigde Réconcilié. de mensen. Réconcilié. Verzoening. Hij verzoende de mensen. Amen, amen. Réconciliation, c'est verzoening. De verzoening. Réconcilié. Dankjewel. Est-ce que quelqu'un comprend? Begrijpt iemand mij? Jésus nous a Hij had de réconcilié. verzoening gebracht. Tout s'est passé Alles was gebeurd à la croix. aan het kruis. À la croix Aan het kruis de Golgotha. van Golgotha. Bien-aimé, Geliefde, donnez de la valeur geef een waarde à la croix. aan het kruis. Geef een kruiswaarde. Het kruis, het is onze C'est overwinning. notre Het is victoire. onze overwinning. C'est notre Het is victoire. onze overwinning. C'est la croix. Het is het kruis. C'est notre Het is escalier onze straf qui nous fait dat ons laat atteindre Dieu. de Heere laten La zien. croix, Het kruis, c'est la direction dat is de directie, de richting van het leven, van het eeuwige leven. Le sang de Jésus. Het bloed van de Heer Jezus, dat is het wapen. Het wapen dat de aarde laat trillen. Dat laat trillen Le diable, de duivel, les sorciers. de heksen. C'est le sang de Het is Jésus. alleen maar het bloed van de Heer Jezus. Et c'est sang qui a coulé. En dit bloed dat was gevloeid aan het kruis van Golgotha. Jésus Christ est mort. Jezus Christus was Il a gestorven. été enseveli. En hij was gevangen Je genomen. touche maintenant les tombeaux. Ik raak nu het graftombe aan. Jésus Christ est mort. Jezus Christus is gestorven. Il s'est retrouvé Hij bevond zich au tombeau. in de tombe. Il a été enseveli. Hij was ingewikkeld. Enseveli. Hij was begraven. O geliefde. Il y a d'autres Er zijn sommige lichamen. Aïe, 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 aïe. Ai, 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 ai. La terre. De aarde. La terre. De aarde Ne peut pas le kan hun niet tegenhouden. Want het is niet een lichaam, een menselijk lichaam, met chromosomen. Rempli de ADN. Dat het met ADN is. Nee. Lui, il avait le Hij ADN. had de ADN, want hij hemelse ADN, chromosomen, hemelse chromosomen. Alléluia. Amen. Et la terre En de aarde, a résisté om tegen te gaan, le premier jour. de eerste dag. Je ne dirais pas qu'il a résisté. Ik zeg niet dat het tegen had gehouden. Waarom? Puisque Jésus, Want Jezus, quand il a été enterré, wanneer hij begraven was, il devait faire un travail. hij moest een werk verrichten. Et c'est pourquoi En daarom, il a donné le temps. hij had de Il tijd s'est donné lui-même gegeven. le Hij temps. gaf zichzelf de Il pouvait tijd. ressusciter le Hij premier kon de jour. eerste dag opstaan. Alléluia. Amen. Je rentre un peu par la croix. Ik ga even terug naar het kruis. Jésus est très fort. Jezus was erg sterk. Qu'est-ce qu'il a retenu à la Wat had croix? hij aan het kruis verricht? Ce n'était pas les clous, hein? Het is niet de spijkers in zijn hand. Oh non, bah, Oh bah, nee. la roquette. Ik zal niet gaan, ik zal niet Qu'est-ce gaan. qu'il a retenu? Wat had hij gedaan? Il avait peine. Hij had Il pijn. avait il souffrait. Hij had pijn. Mais qu'est-ce Hij qu'il a liep de retenu pijn. Jésus à la croix? Maar wat had Jezus aan het kruis Ce n'était gehouden? pas les clous. Het was niet de spijkers in zijn hand. C'était l'amour. Het was de liefde wat hij had voor jou en ik. Te sauver Om jou te et te redden réconcilier. en om jou in verzoening te brengen met God de Vader. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui comprend? Is er iemand die mij begrijpt? Ce n'était pas les clous. Het was niet de spijkers. Il est le tout-puissant. Hij is de Allermachtige Heer. Il pouvait donner seulement de l'ordre. Hij Il kon les zelfs choque. een oordeel geven dat een Des legioen anges van descendent. engelen Et on les en libère. dat hij van het kruis Il a dit, je ne hij partirai zei pas. van ja, ik zal niet Je ne gaan. partirai Ik zal pas. niet gaan. J'aime Ik Abraham hou Toko. van Abraham Je ne veux Toko. pas que Ik ga Abraham niet veel, ik wil Toko niet dat hij puisse aller en dat hij zal enfer. verdwalen, dat hij Je in hel dois zal gaan. rester. Ik zal moeten staan Accomplir. om te vervullen Ma mission. mijn missie. Tellement que j'aime. Omdat ik van hem hou, Inès Luamuela. van Il Ines te connaît Luamuela. même Hij avec kan ton zelfs jouw prénom. naam, met jouw achternaam kende hij jou. Je ne partirai pas. Ik zal niet gaan, zei hij. Je reste à la Ik croix. zal aan het kruis blijven. Et il a rendu l'âme. En hij had zijn lichaam overgegeven. Et Zijn quand il a geest rendu l'âme, overgegeven. Toen hij zijn il ziel had s'est- gegeven, on l'a amené. hadden ze Là où on l'a meegenomen enseveli. waar ze hem hadden Et la begraven. Bible dit, En de Bijbel zegt tot ons, quand tu lis dans Ephésiens, wanneer je leest in Efeziërs, chapitre 2, si je ne me trompe pas, hoofdstuk 2, als ik me niet vergis. la Bible dit De ceci. Bijbel zegt tot ons, Celui qui est descendu degene die was naar beneden gekomen, dans le séjour des morts, in de graftombe, c'est lui-même, c'est lui. hij ook zelf, Il est le seul hij is de enige qui est monté. die was naar boven gegaan. Qui est cette personne? Wie is deze persoon?
Nous connaissons des gens qui se sont dit, Wij kennen de mensen die zeggen, je vais mourir. ik zal sterven. Mais après 3 jours, Maar na 3 dagen, je vais être ressuscité. dan zal ik opstaan. On ne cite pas les noms. Wij noemen geen een naam. L'autre, Maar de le andere, premier jour, de eerste dag, il est monté. hij was daar beneden. Il est Hij descendu was dans beneden le séjour des morts. in de begraaftombe. Et la Bible dit De ceci. Bijbel zegt tot ons, Celui qui avait la clé, quelqu'un qui avait la clé degene die had de sleutel de la mort, van de dood, Amen. c'était le diable. dat was de duivel. Il a dit ceci. Hij zei, Il faut que je fasse un travail. ik moet een werk Il faut que je verrichten. récupère. Ik moet het terugpakken. Il faut que je Ik moet récupère het terugpakken. cette clé Deze sleutel wat de duivel heeft gestolen de la mort. van de dood moet ik Entre de terugpakken. Satan. Uit de handen van de duivel. Il a récupéré. Hij had het teruggenomen, de Il a Heer Jezus. récupéré. Hij had het C'est teruggepakt. pourquoi Daarom, ta vie jouw leven dépend de Jésus. hangt van Jezus af. Ne dépend pas des Het hangt niet choses. van de heksen af. Puisque la parole de Want Dieu het te woord dit, van de Heer zegt tegen ons, la clé de de la mort, sleutel van de la dood, clé de la de vie, sleutel van het ça a été leven, dat was récupéré par teruggepakt notre door Créateur. onze schepper. Car il est allé Hij ging dans in le de séjour de graftombe, in de mort. Il a graftombe. Hij had het récupéré. teruggepakt. Amen. C'est pourquoi En daarom, je prophétise. ik profetiseer voor jou. Tu ne mourras pas. Jij zal niet sterven vroegtijdig. Jij zal niet vroegtijdig sterven in de naam van Jezus. Même si la maladie t'attrape Zelfs de ziekte raakt jouw lichaam aan à cause door de la gérance. La gérance de ta vie. Door jouw leven, jouw eigen leven Die in de entre les mains de Jésus wat in de Christ. handen van de Heer Jezus C'est is. Jésus qui va Het is décider. Jezus die zal Ce ne sont pas les beslissen. sorciers de Het ta zijn niet de famille. heksen van Ce jouw ne sont pas les familie. sorciers de ta Het famille. zijn niet de Tu mensen van ne jouw mourras pas familie. Je zal niet avant les temps de Dieu. Je zal niet vroegtijdig sterven. Amen, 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 amen. Tambula kandemwana. Wandel met deze gedachten. Wandel met deze gedachten. Met deze geloof. La clé de De la vie. sleutel van het leven. De sleutel van de dood. Het is Jezus Christus die dat in zijn handen heeft. Même si tu fais un rêve Zelfs jij droomt et que tu es mort. dat jij gestorven bent. Oui. Ja. Ça, ce ne sont que des manigances. Dat zijn bepaalde manipulaties van de duivel. Word wakker Déclare. en verklaar. La clé. De sleutel van mijn leven is Jezus Christus die dat geeft. Het is niet de duivel. Je ne partirai Ik pas. zal niet tant que vroegtijdig Jésus sterven, tu as zolang dit, Jezus je hebt c'est gezegd fini pour dat het is klaar voor mij. Alléluia. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt tot ons, deuxième jour, de tweede il a dag, fait ce travail. hij deed zijn werk. Troisième De jour. derde dag. Jésus s'est dit, De Jezus zei, il s'est hey, dit, hij c'est zei, le temps. het is de C'est le tijd. temps. Het is C'est de le tijd. temps. C'est Het le is de temps. tijd. De Het is de libérer. tijd om te De libérer. bevrijden. Om te Cette bevrijden. terre. Deze De libérer. aarde. Om te Cette bevrijden. tombe. Deze tombe. La Bible dit En de ceci, Bijbel zegt qu'on avait pris une pierre. dat ze een steen hadden gezet. On a mis Zijn namen devant le tombeau voor de tombegraf de Jésus-Christ. van Jezus Christus. Surveillé. Er stonden bewakers. Pour que Zodat il ne puisse pas dat hij sortir. niet eruit zou kunnen gaan. Ils ont mis toutes les tous les mécanismes Ze hadden alle mechanismen gezet. pour Zodat, empêcher que Jésus om tegen te houden dat Jezus ressuscite. niet zou opstaan. Mais la Bible dit Maar de ceci. Bijbel verklaart. Ah, le Dieu que Ah, nous de prions. Heer die wij bidden. L'ange de De l'éternel. engel van de Heer. Aïe, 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 Ne aïe. négligez pas les anges. Geen L'ange de vaker, de l'éternel engel van de est Heer. venu Die rouler. kwam. Rouler. Die kwam. Rouler. Die kwam La zacht. pierre. Die Pour rots que la om soit weg te halen. libre. Zodat de Fils de l'homme, de le mens, roi des rois, de koning en de le koningen, vainqueur de Golgotha, de overwinnaar van l'homme de Golgotha, Galilée, de man van l'homme de Galilea, Galilée, de man van les champions des Galilea. champions. Quand tu lis dans Luc 24, Wanneer je leest in Lucas il y avait des 24, femmes qui venaient er waren vrouwen die le kwamen. matin, Die kwamen in de comme ochtend. c'est dimanche. Zoals deze zondag, deze ochtend. Ils venaient. Zij kwamen, zij Ils venaient kwamen. plus tôt. Zij kwamen. Bien-aimés, Daarom je geliefde. ne suis pas contre les hommes, hein. Ik ben niet tegen mannen, hè. Mais Maar j'aime la façon ik hou hoe de vrouwen adore les de Heer aanbidden. Où était parti Pierre? Waar was Petrus dan? Où était parti Waar Nathanaël? was Nathanaël? Où était parti Jean? Waar was Johannes? Mais le matin, Maar in de Marie ochtend. Madeleine. Maria Aïe, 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 aïe. Hey, die En kwamen. cours de Toen route, ze onderweg waren. elle se disait, Zij zeiden, qui nous voulons
la pierre? Wie zal de rots weghalen? Qui nous roulera Wie zal la pierre? de rots weghalen? Mais la Bible déclare, Verklaar. elles ne savaient pas. Hun wisten niet. Elles ont vu de loin Hun zag van que la ver terre, dat de la rots, pierre de rots, était déjà die was al weg. Bien-aimé, Geliefde, il y a des choses. er zijn bepaalde Même si on a dingen. mis des Zelfs obstacles, hebben obstakels avant que tu gezet. arrives, Voordat je daar avant que tu n'arrives, Voordat je daar avant que tu n'arrives, Voordat je daar l'obstacle, l'obstacle, l'ange de l'éternel, l'ange de l'éternel, l'ange de l'éternel, enlève-la, Yes. Amen. Amen. pas seulement chercher Jésus, Niet alleen maar Jezus op zoek gaan, pas seulement en moment maar alleen Jésus. maar Jezus inwikkelen. Elles allaient valoriser le corps de Zij wilden Jésus. waarde geven aan het lichaam van Jezus. Bien-aimé, Geliefde, ce qu'ils apportaient, wat hun hadden c'était meegenomen, le meilleur. dat was het beste van hun. Elles allaient embaumer. Hun gingen inwikkelen. Bien-aimé, Geliefde, une offrande de bonne odeur. een offer van goede geuren. Les parfums, les aromates, De aromaat, de parfum, les choses de valeur. de dingen wat waarde had of heeft. Comment aujourd'hui les chrétiens Hoe vandaag de die cherchent christenen, que Dieu die intervienne zoeken dat de dans ta vie. Heer interventie brengt in hun Il y a des leven. obstacles. Er zijn obstakels voor hun. Maar jij weet niet hoe jij moet inwikkelen het lichaam van de Heer Jezus. De Heer die ziet dat. Qu'est-ce que tu apportes au Seigneur? Wat neem jij mee naar de Heer voor hem? Om zijn lichaam in te wikkelen. Wat neem jij mee? Les femmes De vrouwen, ont apporté die hadden du parfum. lekkere parfum, geuren meegenomen. Je ne toucherai pas. Ik zal dat niet aanraken, die punt. De dag wanneer ik daar zal over spreken, over de voorspoed, dan zal ik over die geuren spreken. En de geuren Tu vas van, sentir dan zal je voelen dat, que ce que tu donnes à dat Dieu, wat jij aan de Heer geeft, dat jij nog niet bent gearriveerd op dat niveau. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que tu donnes à Dieu? Wat geef je aan de Heer? Qu'est-ce que tu donnes à Dieu? Wat geef je aan de Heer? Même ton propre corps. Zelfs jouw eigen lichaam. Qu'est-ce que tu donnes à Dieu? Wat geef jij aan de Heer? Chez monsieur Dirk van Bij meneer Dirk van den Broek. die donne. Jij geeft je volledig, jouw gehele lichaam geeft je om te werken. Wanneer hij zegt, werk 48 uur, 48 uur doe jij dat. Mais pour Dieu, Maar voor de Heer, il te dit 2 heures. hij zegt 2 uurtjes. Tu fais des calculs. Ja, je berekent. Je vais venir Oké, ik zal komen alleen quand on commence la wanneer ze beginnen met de preek. Dan kom ik naar de kerk. Qu'est-ce que tu donnes à Dieu? Wat geef je aan de Heer dan? Qu'est-ce que tu donnes à Wat Dieu? geef je aan de Heer Bien aimé, dan? soyons sérieux. Geliefde, laten we serieus zijn. Soyons sérieux. Laten we serieus zijn. Ici, je ne parle même pas de Hier, ik l'argent. spreek nog eens over geld. Il te donne la santé Hij geeft jou de gezondheid pour aller travailler. om te gaan Tu werken. pars travailler. Jij gaat werken. Mais arrivé le dimanche, Maar wanneer het zondag is, jij zegt tegen de Heer, toi tu m'as donné la jij hebt mij santé. de gezondheid Ça m'a gegeven. aidé. Het heeft mij Je geholpen. suis allé travailler. Ik zal gaan Mais werken. le dimanche, Maar zondag, je suis fatigué. jij bent moe. Est-ce que je peux parler? Mag ik spreken? Ah, des fois Dieu plaît. Soms de Heer die huilt. Des fois nous avons God heeft medelijden met ons, wat wij doen. Hoe wij handelen. Écoute, si Luister. Dieu ne te donne pas la Als force, de Heer jou niet die kracht geeft, tu ne pars pas dan travailler. kan jij niet gaan werken. Papa, c'est pas ça. Onze vader is dat niet zo. Ja, de Heer, zuster. Qu'est-ce que tu donnes à Wat Dieu? geef je aan de Ici, Heer? je ne parle même pas de Ik l'argent. spreek niet over geld. Jouw tijd, jouw lichaam. Alléluia. Et la Bible De dit Bijbel zegt que dat Jésus est ressuscité. de Heer was opgestaan. Jésus est ressuscité. Hij is opgestaan. Les femmes ont découvert. De vrouwen hadden Elles ontdekt sont allées en annoncer. zij gingen verkondigen. Et quand ils sont allés annoncer, Wanneer ze gingen verkondigen, de discipelen die kwamen op dat moment. des fois, Soms, papa, les papas, excusez-moi, onze vader, sorry, onze vader, nous soms, venons souvent, wij komen altijd te laat. souvent, Meestal. je vous dis la Ik vérité, zeg de waarheid. la première évangéliste De eerste evangelist qui a vu, die had gezien, qui a constaté die had geconstateerd que Jésus dat était Jezus ressuscité, is opgestaan, c'était une femme. dat was een vrouw.
En dan zeg je, ja, die vrouwen blijven daar. Nee, Moi, je valorise les ik femmes. geef de vrouwen waarde. Maman Lola, tu as de la Onze valeur. moeder Lola, je hebt waarde. Maman Mami, tu as de la Moeder Mami valeur. heeft waarde. Maman Lydie, tu as Moeder de la Lydie heeft valeur. waarde. Si tu as quelque chose Als de je Dieu, iets hebt van de Heer, vous êtes sta le op. premier. Je bent de eerste, Évangéliste. die evangelisten, die gingen verkondigen. Alléluia. Amen. Pierre vient. Petrus die kwam, omdat hij toch oud was, die kwam heel langzaam. Jean, Johannes, die ging heel snel. on en parlera un autre Wij jour. spreken een andere keer erover. Il y a beaucoup de choses Er zijn vele dingen qui sont mortes dans nos die vies. zijn dood, gestorven in onze levens. Quand on entre, Maar wanneer wij binnengaan, on utilise le microscope, wanneer wij de microscoop gebruiken, le myopie. de microscoop, On scanne bien ton en wij corps. scannen heel goed jouw lichaam, Peut-être il y a des cellules qui sont mortes. misschien zijn er diensten die qui gestorven peut te zijn. guérir? Maar wie kan jou genezen? C'est Jésus. Het is Jezus. Par la puissance de Door Jésus. zijn kracht van C'est zijn Jésus bloed. Christ. Het is Jezus Christus. Mais une personne comme Maar ça, een persoon op deze manier, pourquoi on ne doit pas l'élever? waarom kunnen we hem niet opheffen dan? Ah, bien aimé, O geliefde, je proclame ik, et je prophétise ik que profetiseer la voor jou puissance dat de de la kracht résurrection van de entre opstanding, dans ta dat het vie. in jouw La huis mag puissance gaan. Dat het de in la jouw huis, résurrection dat het entre dans ta vie. in La jouw huis, puissance in jouw de la leven, résurrection van de entre opstanding, dans ta maison. in jouw La huis, puissance de la résurrection van de entre dans tes opstanding, dat het in jouw affaires. zaken mag gaan. in de naam van affaires Jezus. sont mortes. Jouw zaken zijn gestorven. Il y a la puissance de Er la is de kracht résurrection. van de opstanding in de naam van Il y a Jezus. la Er puissance is de de la kracht van de résurrection. opstanding. Amen. Il y a la puissance de la Er is de kracht van opstanding. Il y a des gens qui t'ont déjà enterré. Er zijn mensen die hebben jou al Ils ont mis begraven. des gardes. Ze hebben alle mensen daar neergezet. De bewakers, ze hebben ze naast al gezet. Esprit des eaux. Oh, de geest van Esprit de forêt. de geest van de Esprit de jingles, ceci. de geest van dat. Ce sont des gardes Het fous. zijn allemaal bewakers. Par la Maar puissance. door de Par la kracht, puissance. door de kracht, Et nom de van Jésus. de naam van Malgré Jezus, la présence ondanks de de l'esprit de aanwezigheid forêt, van de l'esprit de wateren, nuit, van de l'esprit jingles, de- van de de- nachten, de sous-marins. de geest van de Oh, l'esprit de water, mer. de geest Tu van de water. sortiras. Je zal Tu eruit gaan. sortiras. Je zal Tu eruit gaan. sortiras. Je Tu zal eruit sortiras. gaan. Je Tu zal eruit gaan. Reçois-le. Ontvang het. Reçois-le. Ontvang het. Reçois la Ontvang puissance het in de de naam la van Jezus. résurrection. Ontvang het. Reçois-le. Ontvang de Mets-toi opstanding. debout. Sta Dis à op. deux personnes. Twee Tu mensen. sortiras. Hey, Là où je tu zal es, eruit gaan in de tu naam van sortiras. Jezus. Mets-toi debout. Nous allons participer à la table du Seigneur. We zullen aan het avondmaal, de tafel van de Heer. Ceux qui participent à la table du Seigneur, ce sont les disciples du Christ. Degenen die meedoen aan de tafel van de Heer zijn de discipelen van Christus. Il y a une différence entre chrétien et disciple. Er is een verschil tussen christen en discipel van de Heer. Tout le monde peut se dire chrétien, Iedereen kan zeggen ik ben christen, mais tout le monde n'est pas encore arrivé au point du disciple. maar niet iedereen is nog tot het punt gekomen van discipel. Un disciple, c'est qui? Wie is een discipel? C'est celui qui suit les enseignements du maître et il les met en pratique dans sa totalité. Dat is degene die de opdrachten van zijn meester in praktijk brengt en volledig aanhoudt. C'est celui qui a donné sa vie à Jésus-Christ Degene die zijn leven aan Christus heeft gegeven. et c'est celui qui a été baptisé par immersion, Diegene die gedoopt is volledig in het water, immersion. pas par aspersion, le baptême des catholiques, Niet non, de katholieke doop, mais le baptême par maar immersion, volledig. puisque c'est le baptême qui a été recommandé dans la Bible. Want dat is een voorwaarde wat gegeven is door de Bijbel.
Si tu es disciple, Als jij een discipel bent van de Heer, tu es obligé dan ben je verplicht de marcher dans la crainte om de te Dieu. wandelen in de vrees van de Heer, ontzag van de Bien-aimés, s'il Heer. vous plaît, ceux qui sont assis avec beaucoup Alsjeblieft, de degenen die respect, staan, avec alsjeblieft, beaucoup de met respect, veel respect. nous sommes devant le Seigneur. Wij staan voor de Heer op Nous dit devons moment. l'honorer. Wij moeten hem eren. Si tu es disciple, Als jij discipel bent, tu peux participer à la table. dan mag je participeren aan de Donc cela veut tafel. dire quoi? Dus wat wil dat zeggen? Un disciple, Een discipel, il a donné sa vie à Jésus. die heeft zijn leven gegeven aan de Heer, Il est baptisé die is gedoopt par door immersion immersion et il marche en die wandelt dans la crainte de Dieu. in de vrezen van de Heer. Voilà un disciple. Dat is een discipel. Toi-même, tu connais ta vie. Jij zelf, je kent je eigen leven. Moi-même, je connais ma Ik vie. ken mijn eigen leven zoals ik hier sta. Est-ce que tu peux te catégoriser Kan je een categorie geven tot welke categorie je behoort? dans la catégorie des disciples In de categorie van ou discipel? tu es seulement un simple Of ben je chrétien? alleen een simpele christen? Tu connais ta vie. Jij kent jouw eigen Je ne leven. suis pas là pour te Ik ben juger. niet daar om jou te beoordelen of te oordelen. Toi-même, tu peux te Jij juger. zelf, jij kan jezelf oordelen. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt tot ons Dans 1 Corinthiens chapitre 11, in 1 Korinthe hoofdstuk 11, le verset 27 vers 27 jusqu'au verset 30e. tot de 30ste. C'est pourquoi En daarom, celui qui mangera le pain degene die van het brood zal ou qui eten, boira la coupe du Seigneur of die zal drinken uit de beker van de Heer, indignement zonder eerbied, sera coupable envers les corps dan zal je verkeerd zijn et tegen le het sang lichaam du Seigneur. en het bloed van de Heer. Que chacun donc Dat denk eerst s'éprouve soi-même, goed over de betekenis ainsi qu'il mange du pain van het voordat je het et brood boive de la coupe. en uit de wijnbeker Car drinkt. celui qui mange Degene die et boit sans discerner en drinkt zonder rekening te les houden corps du Seigneur om het lichaam van Christus mange et boit en drinkt en eet, un jugement contre lui-même. dan zal God je bestraffen. C'est pourquoi En daarom c'est là zijn er qu'il y a parmi vous zijn bij beaucoup jullie ook d'infirmités vele zieken et de maladies en zwakken et qu'un grand nombre sont morts. en vele mensen sterven. Si nous nous jugeons nous-mêmes, Maar als we zelf goed zouden nous ne nadenken, serions pas jugés. zullen we niet worden Mais quand nous beoordeeld. sommes jugés, Maar wanneer we beoordeeld worden, nous sommes châtiés par le Seigneur dan zullen de Heer ons afin que nous ne soyons pas condamnés avec les morts. dan hoeft hij ons niet te straffen met de dood. Tu es chrétien, je sais. Je bent christen, ik weet het. Mais est-ce que tu es disciple? Maar ben jij discipel? C'est la question que chacun d'entre Dat is nous een vraag die ieder ons moet stellen. peut répondre. Die kan antwoorden. Je ne suis pas Ik ben niet le juge de ta vie. de rechter Je van te jouw connais leven. de l'extérieur. Ik ken jou van het Mais uiterlijk. celui qui connaît ton Maar degene die jouw intérieur, innerlijk kent, c'est Jésus. dat is de Heer zelf. S'il y a des choses Als er bepaalde dingen zijn que tu penses que tu peux demander pardon, die jij denkt dat je de Heer le vergeven Seigneur kan te vragen, pardonne, de Heer zal jou vergeven. fais-le, Doe dat participe. en dan participeer. Mais si tu sens qu'il Maar als jij voelt dat y a des choses, er zijn bepaalde il dingen, faut que tu arranges dan moet je nog op orde pour que tu brengen. deviennes vraiment disciple. Zodat je echt werkelijk discipel bent, Ne participe. dan participeer je niet aan. 2 minutes, 2 minuten demandons pardon. om vergeving te vragen aan de Heer. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce au Seigneur, Jezus pakte het brood en gaf dank tot de Heer. il le romput Hij brak ze in twee et le donna aux en disciples hij gaf ze en aan de disant: discipelen zeggende, Prenez neem et mangez ceci en eet et mon corps. mijn lichaam. Seigneur, nous te confions Heer, wij vertrouwen ce pain. dit brood. Physiquement, nous le voyons. Fysiek zien wij dat het brood Et is, spirituellement, maar geestelijk, nous croyons wij geloven que c'est ton corps. dat het uw lichaam La is. Bible dit En de Bijbel zegt, ton corps, uw ta lichaam, chair
Uw lichaam est la véritable is de nourriture. werkelijke maaltijd. C'est ton corps Het is uw qui lichaam nous donne la force die ons de vitale. kracht heeft C'est ton gegeven. corps Het is uw qui lichaam nous donne la force dat physique. onze fysieke kracht Nous geeft. allons consommer Wij cela. zullen dit consumeren. Que ta vie Dat uw leven pénètre en nous. in ons mag komen. Que ta vie Dat uw soit leven communiquée en nous. gecommuniceerd mag Que tu zijn. nous donnes la force physique. Dat u de fysieke kracht geeft. Que tu nous donnes Dat u geeft la supériorité de sur les superioriteit maladies physiques. boven alle fysieke Au nom puissant ziektes. In de de naam van Jésus-Christ Jezus de Christus Nazareth. van Nazareth. Pendant que notre papa Jean-Philippe Wanneer onze vader Jean-Philippe passe, tu peux prendre, tu peux u kan couper geven, dan kan je breken et tu gardes. en dan hou je dat. Continue à prier. Ga door met bidden. Jésus prit ensuite une coupe. Jezus bad toen hij de beker vast Et had. après avoir rendu En grâce, nadat hij dank had gegeven, il leur donna hij heeft gegeven en disant, te zeggen, buvez-en drink tous, alle, car ceci want dit est mon sang, is mijn lichaam, le sang het lichaam de l'alliance van het nieuwe qui verbond, est répandu wat is pour gegoten beaucoup, voor velen, pour le pardon du voor péché. de vergeving. Seigneur, Heer, nous te confions wij cette vertrouwen coupe u deze koep et nous prions en wij que bidden dat spirituellement, geestelijk, que le dat mystère het mysterie du sang de Jésus-Christ van de Heer Jezus trouve sa place bevindt dans ce couple. in deze. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, pendant que nous allons boire ton sang, Wanneer wij drinken uw que bloed, ton sang dat uw bloed élimine een limiet is, toutes les mauvaises choses alle slechte dingen, plantées en nous. dat het in ons Au geplant nom is, de in de Jésus-Christ, naam van Jezus par Christus, le sang de Jésus, que nous allons boire, que les maladies nous libèrent. Par le sang de Jésus, que nous allons boire, que toute sémence de l'ennemi van de duivel, dégage nos corps. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous le prenons avec foi. Au nom de in de Jésus-Christ naam de van Jezus van Nazareth. Nazareth. Le sang de l'agneau. Nous allons manger le corps de Jésus. Nous buvons le sang de Jésus Het lichaam van Jezus eten en het bloed van de par Heer la Jezus foi. door het geloof. Au nom de In de Jésus-Christ, naam van Jezus que Christus, toutes les potentialités dat alle potentialiteit qui sont dans le corps de in Jésus het lichaam van et Jezus dans zijn, le sang de Jésus-Christ en in het bloed van de Heer Jezus, loge dans nos corps, dat het in onze lichaam nos âmes, dat onze nos esprits, que la vie de Jésus nous soit communiquée. ons gecommuniceerd wordt. Mangeons le corps Laten we eten et van het buvons brood le sang en de drinken het Jésus bloed van de Heer par la Jezus foi. door Au het nom geloof. de In de Jésus-Christ, naam van Jezus. mange et bois. Eet en drink. Commence à prier. Begin. Trois minutes de prière. Ceux qui ont participé à la table du Seigneur, agenouillez-nous.